Wij hebben het over het berekenen van een gemiddelde. Hoe berekenen wij een gemiddelde, Pieter? De basisscholen maaien alle leerlingen weer tegelijk ontvangen. Zodoende ben ze begonnen met het nieuwe normaal. En daar wien een prutte wol ontdaan. Nou, ik vind het wel lekker. Dan kun je je eigen gang weer wat gaan. Thuis alles weer op orde krijgen. Ja, ik vind het wel mooi. Ja, nu ben je met z'n allen en super gezellig. De gezelligheid komt weer terug. Dus dat vind ik wel fijn. Maar ja, het is wel weer anders dan een hele week. Dan is het weer. Dan maar ze weer een hele week in plaats van 2 dagen. De oranje tijd moesten leerlingen en ouders thuis aan de slag. Dat hoeft nog niet meer. Ja, ik vond het wel mooi. Je leert de bijen weer oors kennen. Je krijgt een hele andere dynamiek in een huis. Maar ja, het is echt pittig genoeg. Ik kon me wel wat beter concentreren, want in de klas dan praten ze gewoon en dan thuis dan is binnen de familie er alleen maar en dan kun je gewoon bezig in maar was dan. Maar ik vind het op school echt wel leuk. Ik word zelf heel snel afgeleid, dus ik vond het niet echt heel fijn. Want de telefoon, die vind ik wel heel leuk. Dus ja, heb ik niet echt heel goed mijn best gedaan. Dan moet je weer, jezelf weer inlezen van hoe moet ze dat berekenen en zulke dingen. Dus ja, het is me pittig genoeg. Ik ben blij dat alles weer wat op orde komt. Wel ben er een aantal dingen anders op school. We hebben mijn team hebben steeds oerlis hoorn van hoe gaan we dwan en wat is handig en wat werkt het wel en wat werkt het net. We hadden natuurlijk verschillende periodes al hoorn, dus door dat steeds te evalueren, dan wisten we op een gegeven moment echt van nou dit erin goed, dat houden we vast. En we krijgen ook een protocol vanuit de PO-raad, RIVM. En die sjuggen we dan terug en hoe kunnen we dat dan op school het zou organiseren. Dat wordt alle dagen volgens de regels. De band die moet een prutte hand wasken. Nou, de leerkrachten natuurlijk ook. Dus daar hebben we alle regels voor en afspraken van wanneer ze dat doen. Ze moeten de wc's skin houden worden. Ze is maar de orometer afstand. Dus de band onderling hoeven net die afstand te hebben. Die afstand houden van tussen leerkracht en band is echt heel moeilijk. Want ja, vooral mijn liedse band, als ze goelen, nou dan kies net op orometer afstand steeds ach, hè, geef maar steen en los het maar op.